Aanleiding van de reboelie is een kritisch rapport van de Noordelijke Rekenkamer. Die concludeert in oktober dat er bij grote bouw- en verkeersprojecten viessen te volle groen kocht is voor een te hoge prijs. Het gaat om miljoenen projecten, zoals de Centrale As en de Heek om Ljout. Men heeft in nogal wat gevallen pas na de onderhandelingen getaxeerd. Nou, les 1 is toch dat je moet taxeren voorafgaand aan de onderhandelingen. Een meerderheid van de steden kan hem net vinden in de uitkomsten van de Rekenkamer. Toch jouwt de provincie opdracht voor een onderzoek. Onderzoeksbureau Berenschot komt begin dit jaar met zijn conclusie. Jarenlang had net duidelijk west hokker deputaire verantwoordelijk wie voor het groenbeleid. En dus waren ambtenaren zich net goed controleerd. Het had nooit zo regelen wist. Op het moment dat je deputaire wordt krijgt een overdrachtsdossier, daar sting dit net in. Maar uit oerdrachtsdossiers van de deputairen uit 2009 en 2011 leek het wel degelijk te blikken dat deputaire Konst de aanronde jaren verantwoordelijk wie voor het groenbeleid. De gebiedsontwikkeling, onder leiding van commissievoorzitter Bertus Mulder en onder de politieke leiding van gedeputeerde Hans Konst, heeft de opdracht om de gronden vrij te maken voor de aanleg van de weg en een visie te ontwikkelen met betrekking tot de inrichting van het gebied.